Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien, Joerdweg vanuit het Omroep Friesland Café. Met een bijzonder man aan de tafel, die al heel lang acteur is, maar ik word script schreeuwt. Maar wat onderbelicht is, hij had een heel soort duetten die op het muzikale meet. Als DJ Kikstra, Siebe, Satelliet en al dat soort types uit het Verlierenwijd. Ik had toen Freek Smink. Drok de maanden west mij een prachtige vaststelling, Wat Soersto. Ga ik een boek in de hand wat er over gaat. En die vaststelling zal ik bij u op televisie komen. Ren genoeg om Freek eens uit te nodigen, maar ik ken hem echt als collega hier bij de Omroep. En ik dacht, hoe is het toch met Freek Smink? Mooi, dat is de best. Welkom. Ja, dankjewel. Ja, dat gaat wel goed, man. Ja, gaat goed? Gaat goed, man. Monsieur, hij zit zelf weer in een hele andere fase als doet wij ook collega's in. Maar nee, ik ben eigenlijk wel heel bevoorrecht dat ik in deze periode van mijn bestaan nou de zoon ervoor zit. Saffelen te dwangen. Ja. Is drok dus? Nou, het is nee drok, maar het is wel vol, laat ik het zo maar zeggen. Ik ben nu op dit moment aan de gang met de oerzetting van Wat Soersto uit Nederlands. Want die oerzetting, er is wel een oerzetting gemaakt. Die is hier er al, hè? Ja, die is al in dit script, in dit boek. Maar die oerzetting weer bedoeld om de Nederlanders die dan dat Fries net verstaan kennen of net lezen kennen, het in het Nederlands te lezen. Dus dat is net echt, de tekst is net echt maken als een lekkere Nederlandse bektaal. En daar ben ik nou op ziek. En hoe speel je nou in Holland, want dat doen we oor hier, hoe spelen we nou in Holland Wat Soersto? Maar hoe doen we dat dan? Spelen we dat dan zo dat het een man is die glad Nederlands praten kan, zonder accent en potverdikke, hij komt wel uit Friesland, maar dat verrekt niks, maar het is gewoon een Nederlandse boer. Of speel je nou een boer die merken leert dat er uit Friesland komt, maar nou in Holland wennet? Ja. Omdat er daar misschien een andere boerderij kocht heeft. Omdat er hier net troboertje koe. Of is het een boer die het in de Achterhoek nog wennet, maar die uit Friesland komt. En die sinds zijn huid en sinds zijn paken. Ja. En dit opa en dat soort dingen meer. Liet je dat merken in het stik? En daar ben ik nou mooi op ziek. En ik had altijd een ploeg meisken om me heen die me daarbij helpt in dat denken. En ik ben aan de gang om die taal wat meer... wat minder, een beetje roeger te maken. Als dat er in die keurige vertaling zit van Bouke Aldenhof zijn dochter. Het mag wel een boer blijven. Het moet wel een boer blijven. En het wordt een boer met dingen waarvan je zegt van... Oh, ja, die dingen die hij komt uit Friesland bij. Maar hij weet het nog hier. En dan kan hij goed Nederlands praten. Maar hij liet ik wel merken dat er uit Friesland komt. Dat Foppe de Haan bijvoorbeeld ik altijd heel goed te herkennen is dat hij uit Friesland komt. En die zei dan bijvoorbeeld ja jongens, dat is gewoon hartstikke prima. Hartstikke prima dat die jongens doen. Vind ik mooi hoor, vind ik echt mooi. Zou ik een holle Foppe dan praten. En ik denk, misschien met die boer, ik wil kenmerken dat hij dus bijvoorbeeld zoiets van, als je het hebben in het Nederlands of in het Fries oer. Dat is wijsbieten yield, dan kan ik best wel zeggen, dat is gewoon weggesmeten geld. En zo kan je ik er ook in. Want je snapt dus als Nederlander heel goed wat er mooi bedoeld wordt. En dat is dan niet bedoeld om het komisch te doen, maar dat is bedoeld omdat die man letterlijk dat hij zijn holle even zo vertaald heeft. Want hij denkt heel vaak nog in het Fries. Maar Ze is toch in het proces om dat te betekenen? Ik ben dus maar dat script ontvrotten en dwan. En misschien dat we deze weken even bij elkaar komen kennen, maar een ploegje, om daar even weer van gedachten te wisselen. En dan lees ik wat dingen voor. Want hier dan zien we dat spelen op het Caravaanfestival in Noord-Holland. Een keer als, het moois zit, een keer als Tolf. Dat is al heel wat op een festival, uit Tolfke spelen kennen. Ja, en dan van de voren spelen we een paar Nederlandstalige voorstellingen van Wat Soersto ik in Friesland. En een paar try-outs doen we dan. En het zou heel mooi wezen dat we in dat Hollandse, dat we dan die kamerleden daar wat heen loeken kennen.
En er zijn mensen mee aan de gang om te zwaaien dat er wat mensen van de Tweede Kamer eens naar zijn stik komen. Dus, Maar dat is even eerlijk wijzen met de hele thematiek. We midden in het hart van de storm. ja, jongen, het is net te bedenken, Willem, want je herinnert dan al, misschien herinner ik er al een jaar 10, 15 mee om hoe dit thema wat te schreeuwen. Maar het is explodeerd. En we zitten midden in het oog van de storm. Nou ja, of tenminste, er is nog bij die vaststelling, haast hij er ook al in zitten, maar de Frieske uitviering natuurlijk. Ja. Als hij een reactie op kreeg en controverse mij oproepen? Of? Nou, controverse ik wel. Dat had met mijn familie te maken. Maar ik wil reacties in de zin van dat mensen het heel bot herkennen. En dat ben van, ik hoor heel vaak dat mensen naar me daar komen, boeren van mijn leeftijd, ietsje jonger soms. Dan zeggen ze, dit is mijn verhaal, hè? Dit is mijn verhaal, jongen. En dat had dan te maken met, want het gaat over opvolging. Het gaat over hoe het er nou verder moet, maar die stikstof. Hoe moet het nou? Hij tegelijk in dat toneelstuk verzwaart er zijn mem die dementeert. Hij is aan de ene kant roeg, aan de andere kant is hij teder. Dus die twee dingen zitten in dat toneelstuk bemongen. En de relatie met zijn zoon is niet zo geweldig. Werd er zijn oor dan wel contact mee had, maar zijn dochter volle meer. En dan in het eind van het stuk dan rekt die relatie met de dochter ik naar broeder. En dan liep het hem al even alleen te stenen. En dan komt er dus ik voor de vraag van, wat doe ik nou? Ik ben nog, in het toneelstuk ben ik dan 63. En dan zei hij, ik ben nou jong, ik kan nou wat zien niet meer. Godverdikke, wist wel. En ik jou nog net op, maar hoe maak ik nog verder? Help me nou. En dan had ik wel de zin dat ik denk, want ik ben altijd een beetje mankeliekig in mezelf. Had ik wel een beetje de zin van, en zei er van, maar er komt een dag dat mijn ben gerust komt niet binnen, dat ik boer ben, weet je wel. Die hoop, dat je toch toekomst horen, dat je het op een aardige manier doen kennen. Want ja, ik vind zelf ook wel eens vreemd dat die hele boerenwereld toch wel even, daar moet wel wat mooi gebeuren. Want, hoe je dat in die eigen Holland hebt? Want nou, even heel kwats is het hele stuk is eind eigenlijk op die persoonlijke achtergrond. Dat is boerenzoon. Ja, nou ja, daar zit dus een soort in. Mijn relatie met mijn huid zit erin bemongen. En, maar die rare drive, de boer, denk ik uit die jeugd, wie nog een grote jongen in het dorp. Ja. Ik wie als jongen, wie ik gruts komt, ook een boerenjongen weer. Ja, wie is hartstikke gruts, denk ik. En we helpen in de boerderij mooi, dat moest ik wel. En ik hier al heel gauw in de gaten dat ik niet boer wilde, want godverdomme, en die verrekte megen altijd bij die kei. En die strontstutten die je om mijn kop sloegen. Nou ja, en misschien op erg op snijden als mijn kater bijt lijst. Nee, smarige kei te houden. Ja, en dan het naar Tjerken, want wij moesten niet naar het wakker naar Tjerken. Dus ik heb wel begrepen, het leven weer net eenvoudig, Willem. Gereformeerd of niet? Hervormd, orthodox hervormd. Want de meeste hervorming gang maar in een keer. Ja, maar ik kwam met Gasterlaan. Ja, poe. En Gasterlaan, dat weer stevig in de leer. En die huid, die zie je dan ik in het hek. Dan zie je er niks aan de dominee te zien. En dan bevoelen de leer ik wel eens. En dan knik je die hollen zo achterhoe, weet je wel. En dan zitten wij daar als band. Ze weer een beetje beskammen uit de zien. Maar ja, die man wie ik, zie het ik even noffelijk in de kerk. En nou, dat er maas voor jou roer al aan de gong wist hier. Zo. Maar dat het enten is op mijn bestaan, dit stuk, dat is zeker zo. Maar ik heb mijn 2 broers interviewd, Willem. Die maar mijn huid opgroeid binnen. En in die boerderij opgroeid binnen. Die ben boeren. Ale en Its. En Hendrik. Maar Hendrik leeft het niet meer. Die is met 47 hier aan kanker staan. Dus die kon ik net interviewen. Maar Hendrik weer een echte boer. En Ale is ik een echte boer. En Its weer het ik. Maar die moesten maar eens huid omgaan. Nou, daar zijn genoeg raakvlakken. Die spectaculaire beelden opleveren die kennen. Ik het samen zitten. Een botsing van generaties dus. Ja, en u huid weer meer een type die vond het wel goed dat je maar hindersborken, de hoefde van hem geen trekker. En had er dan al een trekker, maar dan hoefde hij net op die trekker. En als je hem op een trekker riep, dan riep je hem maar op een trekker. Maar van mij hoeft het net. Nou, en u huid weer daarin behoudend, ja. En ja, dat botste natuurlijk maar die jongens. Het
verhaal, jongen. Die mechanisatie bij u op het bedrijf, die kan heel beeldend uitdrukken. Ik weet nog dat de eerste trekker bij u kwam. Wij fietsten uit Zondel op het fietsje naar Tseergaarsta bij Spanburg. En daar kwam mijn broer naar mij, Hendrik, op de Ford Dexter omrijden. Op de blauwe trekkerke. En wij als jongens daarachter fietsen als gek. En jongens zijn helemaal weer naar Zondelta. En die trekker die waren binnenhellen als en er waren nog een boeren die trekkers in. Maar voor u kwam er nou een trekker. Ja. Oh. En dus de melkerij op een plaats. Bij molken, er waren met de hoormolken. Wie een arbeiders waren met de hoormolken. Toen kwam de melkmachine. Ik weet nog, Willem, dat er mannen in het boetes kwamen met witte jassen aan. En die joegen melkles. Want de arbeiders en nog eens huid. Een soort aliens die het hartstikke in de spaceship komen. Ja. Want dan leerden ze dus om die tepelvoering en om die kei vast te plakken. Wist wel, die tepelhouders en maar die voeringen. En hoe is die heid erbij dan? Ik van, dan krijg je maar die trekker die hem doorgaan, maar ik dan niet Nee, die is heid dan ik wel. Ik weet net hoe handig had dat die, maar die is heid ik wel. Maar die kei dat was voor die man een enorme omschakeling in zijn holle weg. Jongen, dat wie in de omschakelingen zat vroeger het nijlucht in de pleetsenkamer. Dat er elektriciteit kwam. Dit wie een geweldige ontwikkeling. Maar ik kan me voorstellen dat alles wat iemand dwarsig in de beurlig zit, om het in de Friese zin, dat op dat moment naar boeten komt. Ja. Maar Nee, wil dit net. Bij jongeren is dat je ontwikkeling wel heel wat nice en iets spannends en dat soort dingen meer. En nu zei dat wie meer in die dat niet zo hut, die hong een beetje in de kont, wat dat dan belangrijk. Ja, een beetje zo. Ligt het bord op die heid? Het zou net best wezen. Ik hoop je het net. Ik hoop je dat ik op mijn mem liekje. Want ik ben heel wies met mijn mem. Ze liep het niet meer. Maar ik ben dagelijks denk ik aan haar waarom. Waarom? Mem houdt de hele huishouding bij elkaar, Willem. Ja. Wie de verbinder? Ja, is mijn middenverbinder. Ik ben weer zo'n lieve vrouw. Ongelooflijk. Ik ben de oudste van Jochem bij hen. Maar, dus ik heb van begin aan eigenlijk het ik alle wel mooi maken. Dat mijn 20ste in een 20 stuk uit de hoes ging. Maar toen moest ik alle dwarren niet niet dus. Ja, dat gaat zo. En die ouders van mij, die moesten oefenen om uit de mem te wijzen. En dat diende vooral eerst op mij. Weet je wel? Ja, ik ben blij dat ik de jongste tuur Dus zo gaat het dan. Maar dat ik op mijn huid liekje, ik heb wel een beetje een strenge kant soms in mij. Mijn jongste broer, die 20 jaar jonger is dan ik, die zou dat lezen. Die zei van, ja maar Frederik, ik vond dat je altijd wat streng vroeger. Ik zei, voest dat Willem? Ja. Ja, en dat ik van mezelf, ja, ik ben squalmeester geweest. En ik ben wel een beetje strenge squalmeester. Harry Jakkes, ja. Nou is dat zo is, ja. Dus ik krijg natuurlijk kenmerken van mijn huid. Zelfs in het stik komt het naar voren dat ik het om mijn hand ha. Dan zocht ik dat mijn hand op die van mijn huid liekje. Dus je moet dat ik niet ontkennen, maar dat ik nou wies met mijn huid ben? Nee. Moeilijk. Ja. Nee. Ja, dat is een grote afvaller van mij in het bestaan. Maar laat ik zeggen dat ik van u mem het 1000-voudig waarom kreeg. Ja. En toch is dat avontuur omgang. Want nevens mij had hoe dominee Selle. Ik zelf een stuk skreun. Ja, klopt. Ja. En als ik het goed heb, wat zoest toen elke twaalf was toen eigenlijk zelf helemaal skreun. Ja, daar komt er wel een beetje op duidelijk. Op dat eiland zonder ook. Ja. Wat moet dat een monniken worden? Ja, wij gaan, Klaasje en ik, we gaan naar Tesseltaal. Ja, die vrouw. Klaasje is mijn vrouw, Klaasje Postma. Daar speel ik dit stuk wat zo stoon nou ik mij. Hè? En die spelen dan die dementerende mem. En wij gaan naar dat eiland daar een paar jaar waarom. En in september. En Klaasje die lag dan in de caravan op bed te lezen. Dan heb ik het gedientje dicht. En dan zit ik op de orenhoeken in die caravan zie ik dan te schreeuwen en te doen. En dan weet de pleister een uur is 11, 12. En dan houd ik weer op met schreeuwen. En dan van was 8 uur oud. En dan, dan gingen we dan op uit, op het eiland of zo. En zo heb ik dat eerste omzet maken, de eerste 5 weken daar op Texel, ja. En dan hebben we het hier 2000 jochentje. Ja, toen ben ik al begonnen te schreeuwen. Ja.
En Ik word net psychologiseren, want ik ben geen psycholoog helemaal niet. Dit programma ik net voor. Maar ik kan me voorstellen tussen een caravan en Texel en dan helft al die herinneringen op. ja. En dus hij is mem bij nummer 1 en hij heeft een ingewikkelde relatie mee. Ja. Helft het wel op, dat lijkt het Ja. hanteren. Ja, en ik hier natuurlijk een soort materiaal van mijn broers die ik interviewd heb. Willem, die Had je die street weer opnieuw beleefd? Een beetje? Nee. Ik wil gevoelens van herkenning. Ik denk, je hebt hetzelfde veld. Je hebt hetzelfde mooi maken. Ik die verhouding tot de huid, het iets en halen, een hele sterke meter, allebei tegen mooi maken. Ja, nee, en ik heb niet alleen nog mijn broers interviewd. Ja. Ik heb nog intensieve boeren in de familie. Interviewde bij jongere jongens, maar die het gas, sagrien, hey jongens, sagrien kan dat niet betekenen. En die leven zo'n 8 keer meer in plaats van 2-3 keer. Dus intensieve boeren, ik ziet Gerritsma, die heb ik interviewd, die zit in hele huizen in die buurt. En die is daar natuurboer en ik familie. En dus een behoorlijk tjenwicht in wat die intensieve boer. Dus ik heb staat dwaande geweest, maar die hele boerenvrouw. En een heel soort lezen erover, Willem. Ja. Een soort boeken heb ik erover lezen. En ik heb van de laatste 4 jaar hier alle krantenknipsels over de boerenwereld bijhouden, uitknipt in dozen. En dan heb ik dingen onderstrepen. En dus die hele brod heb ik mooi in die caravan. En dan schreeuw. Ja. En ik ben in eerste instantie geen schreeuwer. Ik ben meer een speler. Of je dit regisseert, maar meer speler. Ja, Klaasje is meer een regisseur. Nee, ik was speler, maar die had goede ideeën hoe het regisseert. Maar dit even terzijde. Maar dus dan is maar die informatie in die caravan zitten. Dus, en dan Klaasje, die kwamen dan horen zelf uit dat bed. Hier ze de laptop bij haar en boeken en zo. En zijn we nou even wat hoort? Ja, zo ging het dan. Ja. Wat zo krijgt in ieder geval nog op televisie een voorstelling, om het zo maar zo te drukken, hier bij de Omroep. Ja. Dus daar komen we aan nog alleen over te spreken. En het gaat dus naar het Hollandsk. Ja, en we gaan naar Italië. Italië? Ja, dat is aan het verhaal, Willem. Maar mag ik dat aanvullen? Ja. Wat zo sto. Wij speelden dat in Frans, hier in de Korenbeurs. En de zaal weer vol, want we hebben 80 voorstellingen spelen en die werden 80 keer uitverkocht. Nou. Geweldig vind ik dat, hè. Ja, met zo'n bennig vreugdevol gevoel. Ja. Maar wij zitten daar en toen gingen ze er opeens een rijtje stoelen voor elke keer nog voorzetten. En toen vertelden ze een oude van, dat waren alle Italianen die te zitten. Want die woonden dat stikje in het kader van uitwisseling van talen en dergelijke, woonden ze graag dat stikje. En ze gingen van tevoren wel vertellen wat ook hier. En toen hebben ze mooi een uur zitten, er waren spelers en regisseurs van een ploeg uit Udine. Dat luidt de boppen Venetië. Udine heet het daar ook. En nu is het Safi. Nu hebben we letter met die mensen praten. En die in alle bla bla geweldig. Oh, wat mooi. Nou ja, je kent die verhalen wel. Ik denk, het zijn alle geval. Ja. Maar de Nederlandse ambassade zit er ik achter. En die had het ik mooi bespoedigen. Dat nou wat zo sto. Via het Engels, dat hebben we vertaald door Zaken Roodbergen. En dat Engels, dat is stuurd naar Italië ta. En daar hebben ze, wat zo sto, nou oerzet in het Italiaans, maar in het Friulisch. Ja, in het Friulisch. En dat is een gebied, dat is boven Venetië, is een vlakke hoeken, agrarisch gebied. Het zijn Slovenië om en Oostenrijk om. En in dat gebied, zo'n 100.000 mensen praten het. En nu praat ik Wikipedia nu. En nu zal daar 1 november, ik meende zo'n 20 november of zo, zal daar de première houden worden van wat zo sto in het Friulisch. En dan gaan we erheen en we zullen er ik ga er in september heen, of we gaan er in september heen, Klaasje en ik, om de repetitie daar op te starten. Dus we zullen daar een week repeteren met die mensen. En dan de laatste weken dat ze repeteren, gaat Jostie erheen.
En dan sjouwen daar. En nou is Pier 21 aan de gang. Pier 21, dat is dat hoor, een productiebedrijf. Hè. Het is theater, het is Pier 21 in Friesland. En die willen dan nou in het Italiaans, nee, in het Fries, ik een voorstelling spelen. En dat zal dan de emigrant wezen. En dan doen ze de Italiaanse boventiteling boppen. En dan hebben we dus een weekend dat er een Fries stuk spelen wordt in het Friulisch, in het Italiaans. En een Fries stuk wordt daar ik spelen in het Fries, maar dan maar Italiaanse boventiteling. Dus maak je een toneelweekend ervan. Maar ja, moet je je voorstellen, dan gaat een vrachtmandje heen en mooi decor en toestanden. En, dat wordt wel leuk. Ja. Ja. En de ambassade die helpt hem, Nederlandse ambassade. Du hast hoe Wikipedia sprutst als op die Wikipedia van Dijsjorst een enorme rieke carrière. En deze kist er wel bij schreeuwen. Ja, dit is wel heel aardig hè, om het in deze periode mooi te maken. Zul je matte ik een beetje dwaande bloeien, je willen? Is dat het? Toch? In beweging doen. Ja, ik denk wel. En ik lichamelijk. Ik heb een vriend, dat is Foppe de Haan. En we kennen elkaar heel goed. En we gaan zelf wel eens makkelijker op vakantie. Nou, dat wist ik al. En die vriend van me, die is altijd dwaande om in beweging te bloeien. Letterlijk. Want die hing het de ene dag in een rekstok bespreken. En dan had er de andere dag spierpijn van. En dan de volgende dag zei hij, nou moet ik wat ooit bedenken. Dan zit er op een fiets om dat weer los te krijgen. Alle keer. En die doet dat letterlijk, maar ik wel in de geest. Foppe is ik wel heel scherp in de geest. Dus ik heb over dat is zaken die het in het Engels zo zetten. En zaken is elke morgen aan de gang met gymnastiek. Met Max. Dan doet er mijn flesje water staat er te zwaaien in de kamer. Maar die gewoon om zowel geestelijk als lichamelijk fit te blijven. Nou, en dat moet ik natuurlijk ook een beetje. En ik zie het in het hout hakken. Want ik ga in sportskwallen en ik zie het in het hier mijn menen die ik niet drukken hoef, maar wij wel achterom rennen maar en we hebben 3000 kanten meter, dus ik heb dan wel wat te doen. En dat doe ik in een weekend, dat is dan mijn sportskwallen. Nou ja, en de spelers. En ik speel, je? Ja. Ja, ik speel. Dus dat is, nee, maar het is wel goed dat je de prikkeling van de geest hoort. En, maar ik ken alle machtige lui wezen, je wil. Ik dacht even. Maar een boek in de hoeken zitten. Heerlijk. Ja, die nou treien zontigers praten. 400 ben ik. Ja. Nee, nog net op de leeftijd. Maar ik denk dat ik een leeftijd, maar dat zit toe in. En ik nog net, maar ja. Dat is angstig geweest voor de oortakeling of net? Nou, nee, ik ben er niet bang voor. Nee, ik ben er niet bang voor. Je zorgt dat natuurlijk wel, hè, op heimelijke momenten. Ik lees een kleinoot uitziekje bij mijn dochter, die staat in een winkel in Heerenveen. In een kleinwinkel. En daar ging ik dan heen en dan helpt hij mij. Maar ja, dan kom je in die kleikamer, onbewaakte ogenblikketje, Willem, dat je denkt van, nou maar gauw er wat doorheen, weet je wel? Bedenk het maar wat. Ja, Ja. Ik vond het wel confronterend om kleren uit te zieken. Normaal heb ik het stekers net zo stil. Maar dan wel. Nee, je bent natuurlijk. Is het om ouder te worden? Ja, ik ben bevoorrecht oud aan nota. Ja. En omdat ik zoon ben. Ik hoef geen medicijn te slikken. Ja, is een pinoholle pilsje vanwege de drank van de vorige jongens. Maar verder dan hoek dat net. Ouklapje, hè? Dat ken je, is hout. Dus als je zo oud wordt kennen, maar ik nog alle dingen werd ze van zeggen van, zoest dat op die nemen willen, of zoest dat kennen, of zoest dat. Die prikkels, als die bluwen, dan ben ik wel heel gelukkig. En ik heb wel iets heel luis in die zin. Ik mag heel graag lezen. Dus ik zit heel graag met een boek in de hoek. Dus wat altijd belangrijk is het gelukkig al gevuld. Snap je? Nou ja, en ik ken die nog van Omroep van Jern Verlien. Ja. Kom maar misschien aan. Ik nog wel even horen. Als ik die één ding herinner, als ik denk, Freek Smik is energie. Dat straalt een enorme bak energie uit. En dat haast nog steeds. Ja. Dan komt je krek binnen en denk ik zo. Hier nog wel. Ja. Nou, ja, nee, dat is ik zo. De hoek Maar dat is er gewoon? Of kost dat is er altijd hoe wist. Dat zit ik wel in. Ja, ik ken die net hoor. Maar nou hier als zondiger en ik denk het broers die nog naar de kop uit beweegt. Ja, ik weet het net hoe dat is. Ik ben die ik ben. Maar
dingen die mij, hoe moet ik het zeggen, die mij prikkelen, die ik denk van, dat is leuk. Dan komt er weer een stuk energie boven, dat is allemachtig, ja. Hast dat ik met dit stuk? Dit is toch oorloeren? Ja, dat is oorloeren. Tekst. Dit is wat ik zei, de Maroe zwemmen. Ja. En dan, je steen aan de kant en je denkt, bliksem. Als ik nou jelve wurg we, ik mag net versoepen. Nee. Dus je steen aan de kant van de Mare en je zwemmen. En op een gegeven moment krijg je de vertrouwdheid van dat je reizen kennen op je zwemmen. Hè? Je kan een beetje uitreizen op je slag. Leerden ze dan vroeger. En, maar in het begin weer dat woord, Willem. Het is een wedstrijd. Hè? Het is een wedstrijd, ja. En, maar ik wil deze wedstrijd zo graag zien. Maar vooral een wedstrijd met jezelf dus. Ja, een wedstrijd met mezelf, maar ik een wedstrijd van mijn wereld. Ja. De wereld waarin ik opgroei. Die achtergrond. Mijn achtergrond. Ja. En jongens, hoe dat allemaal veroordeeld om is. En dat... Kist daarmee omgaan? Want ik bedoel, vroeger moest ik 2 keer op hem snijden naar de kerken. Ja. Intussen gaan we met z'n de dominee is voortstuurd. Ja. De boer wie in het rijtje van de notabelen in het dorp, dat jij bij de haatrolspelers van een dorp, die rol volledig verloren. Ja. Dus de hele context van de jeugd is natuurlijk door de jaren heen verloren. Ja, mij. dat is ik zo, ja. Ja, dit bij mij allemaal wat veroringen, wist je, Willem. Ik ben misschien wel eens wat een ledbloeier in dingen. Maar als het dan bloeit het ik. Maar ja, dat is wel wat zo. Ik ben als squalmeester ooit begonnen. Op een heel iets dorpje, Hierdaard. Bij Jesterijn is dat in de buurt. Op een mooi terpje. En daar was ik squalmeester. En nou, de reis van Sondel naar Hierdaard, dat wie al een wereldreis voor mij. Ik wie net. Ik hier allemaal een druw in mij om die hele wereld in te geven. Maar ik was net zo goed. En dit weer misschien wel veilig. En dit weer veilig. Dus, en dan moest ik dan 4 weer bluwen, dan wie ik vrij van militaire dienst. En zei dat er gebeurt. En toen in die 4 weer leerde ik al een beetje zelfstandiger te worden. En nou, de wereld wat vrijmoediger om me heen te zijn. En toen kwam ik bij het onderwijs, wie het christelijk onderwijs werd ik bij zit. En toen kwam ik bij het onderwijs in Grauw. En toen in Grauw kwam ik wat over inzichten. En toen ben ik van het christelijk naar het Diepenbieronderwijs gestapt. Want ik vond dat eerlijker. Want ik die dingen dat ik net achter steer. Dus toen ben ik in Ljouwen bij het bieronderwijs komen. En toen kwam ik bij het theater. En in mijn bestaan is het altijd zo geweest dat ik hoopte dat hij er doorhiepen ging. Want ik denk, ja, dan moet er toch wat gebeuren. Maar we rachten daar hier doorhiepen. En dan zeiden ze, hoe ligt het daar? En dan dacht ik, dat is leuk. Ik ga altijd, ontnota. En altijd dat er mensen binnen die me vragen komen, die je prikkelen om wat het was. En dan ga ik maar door die door. En zo ben ik bij het theater komen. Wat op letterlijke leeftijd, want het voelt mij op dat de best van bouwjaar 48. Ja. En die eerste theatervoorstelling, maar ik weet dat listje van mij klopt, dat wie een jongetje 76 leest. Ja, dat klopt. Toen 28. Ja. Nou, ik die van de Niks is te let. Nee. Dat was nog wel bewezen. Maar ik zou al zeggen, maar relatief op wat ledbloeier in. Ik ben een ledbloeier. In heel veel dingen ben ik een ledbloeier. Dat klopt. Zwedenjelms. Ja. Dus wat voor stuk wie dat? Zwedenjelms. Dat hebben we. Jelms. Ja, dat staat Hilms zit er. Maar ik geloof dat Jelms is. Zwedenjelms. Zwedenjelms, ja, daar spreken Piet van der Zee mee. En ja, niks verkeerds op Piet van der Zee. Maar hij, dat wie een steek dat Piet wel zitten zeg, maar het wie zo verschrikkelijke saai. Dat we het 15 keer spelen, Willem, en dat we in het begin bij het theater, het 15 keer spelen. En als het spelen is, dan is niks in de zeel. Dat dag zitten er wel meisjes. Ja, geen lach, helemaal niks. En wij zitten maar moeilijk te dwan op de niel. En we staan maar het generalkoor en weet ik volle. En toen speelden we een keer in Alkmaar, dat weet ik nou goed. En toen, naar Oren, nou dat is zeel, dus als een deerbidder, we zitten hier. Naar Oren komt de voorzitter naar op het podium. Zo meisjes, mooi. En we spelen. Nou ja, om eerlijk te werden, het is een rotstek. Dat je hem, als je hem zulke steken houdt, dan hoe je hem begint bij te komen.
En dat zou je op plein publiek. En wat wij weer naar de stier met mooi goeie gedrag. En ik dacht, potverdikke, dit is mijn begin bij theater. Nou, dat zal ik haast nog weer ophouden. Nou, potverdorie dat. Dus dat weet ik nou heel goed. Dat net zo bemoedigend weer. Maar ik weer lid. Ik weer squalmeester. Ik word squalmeester wezen. En ik ging op het dorp, hier de toneelclub oprichten. En ik regisseerde op mijn manier. En, dus ik weer wel, en in Grauw, vregens me direct, bij toneel doe ik dat aan. En toen kwam ik bij de Krieten te spelen en toen ontdekten ze me bij het theater, zo ging dat. Dus ik ben eigenlijk vanuit het amateurtoneel, vanaf mijn 20ste, ben ik er eigenlijk pas wat mee begonnen. Ja, van tevoren die ik wel een heel soort gedichtjes bij de knapenvereniging en optreden en dat ook. Ja, maar de real deal, om Ja. het maar zo te drukken, dat kwam later. Dat kwam later. Dat kwam bij mij pas, dan ben ik of jou 25. Ja. Ja, dus, ja, een ledbloeier. Ja, een triade Ik was steeds is heel belangrijk best, denk ik. Ja, dat is heel geweldig voor mij geweest. Ja? Dat Piet van der Zee me de vervregen en dan van die in de steek is het oren komen. En later dan wil ik vregen om bij de verste ploeg te komen. En en dan wordt het op lijst 90. Dan werk je wel al 15 jaar met dezelfde ploeg, een beetje bij het theater. En dan wil ik heel iets vregen voor films en dat soort dingen meer. En dan krijg ik een film-cv. ja, en dan krijg ik van theater net meer de ruimte om films te doen. Want dan zeg je, ja jongen, waar kies nou voor? Kies nou voor u, voor theater of kies voor de film? Of voor series en dat soort dingen meer. Ja, en dan moest ik heel dit nevenkeepje, landelijk. En ik wil eigenlijk wel landelijk een stapje zetten. Dik spannend, denk ik. Ja, dat is weer spannend. Dus, Uitdagend, ja, prikkelend. wat verdikke dat daar. Ik dat nooit mooi maken. Dus, en ik hier doe wel iets van, wat leuk dat het op mijn paard komt. Ontdekken. Amsterdam. Ja. Medisch Centrum West. Ja, man. We Ja. hebben ook daar, de Dream bij die eerste film? Ja, de drie bij de eerste film met Pieter Verhoef. Ja, dat weet ik nog heel goed. Ja, een jaartje 84 ongeveer. Maar wie kent die techniek dus, eigenlijk? Ja. Filmspel is heel was dan... Ja, jongen, wat verdikke. Ik weet nog wel. Is dat blind inknapt of net? Ja, gewoon van repeteren, zo'n rol. En hoe die techniek met het spelen is, met film. Hier verder net bord nooit achter. Het moest wel echt werden. Dat zijn ze wel. Maar heel oors. Heel goed. En ik weet nog heel goed, ik speelde in een film dat die Trouble in Paradise weer had. En dat wie met Robert de Hert, een Belgische regisseur. En wie een paar jaar later. En ze filmen heel 4 hours die de camera. En ik moest bij hem onder de spoorbregen staan om iemand in de gaten te houden. Zo'n soort scène weer dat. En ik weet wel dat ik alle grote bewegingen maakte om te zien wat hij weer. En ze filmen me zo hartstikke close als dit. En ik hield net in de gaten. Die waren de speaker gek van die. Ja, dus die ging iets van. Dus die regisseur, die kon zo razen. Die kwam daar een draven en zei: Freek, je bent zo. En kijk nou, ik hoef alleen je ogen. Maar nou ja. Dus dezelfde intentie moest dan hebben. Maar dan moest het dus maar die gezicht leren kennen. En dat is een hele andere manier van de waan. Heel hoor. En wij moesten altijd verzwaren met toneelspelen. Dat de achterste in de zeil. Dat ik alle in de gaten heen wat we dienen. En dus we speelden grutter als op film zal iets wezen. Soms zal iets wezen in de dingen. Het hing er vanaf hoe te filmen werd. Hè. Als het totale films, dan is het prima om te zien dat die maakt een beweging. Oh, die praat zeker. Hè, en dan kom je er letterlijk wel bij met een oorshot. Maar bij film, als ze die close filmen. Wat ging wereld voor die? Ja, gewoon een wereld van mij. Ik woon een fantastische, gedisciplineerde wereld. In Nederland al het eerst. Ik kijk wel in België spelen. In België weer een beetje oor. Want tussen de media dan hier staan grote tafels. Maar eten, jongen, nou, geweldig. Ik ben een beetje Bourgondiër, maar dan staan ik alle grote flessen wien tussen. No? En dan zie je de crew en de cast, die weer tussen de media drak aan de wien. Maar als ik dan een beetje bijvoorbeeld net volle tekst hier, dan dacht ik dat ik wel. Maar als had ik een soort tekst hier, dan bleek ik van die wien houden. Want ja, dan wist het wel. Dan kijk je ik in, jongen. Maar dat weer een heel groot verschil. Maar wat ik mooi vond bij die filmwereld is de grote discipline die er is. Meestal niet voor het zwaarje, meestal niet voor de kleine zwaarje. Ja, het is een compleet circus natuurlijk. Ja, en het is mooi op elkaar afgestemd. Elke een. Jacht, hele meek. Dan maken ze op dat moment mooi hoe de een er voor de oor is.
Dus hoe het lichter is voor de regisseur, hoe het lood hem manifesteert ten opzichte van de camera die het beeld maakt. Hoe dicht kan ik hengel je? Of mag we dat oors oplossen? Met het geluid, met een microfoontje verstoppend hier of zo. Dus dus die hele filmwereld is wel enorm mooi mogelijk. Alleen dat ik met die sissen. Ja, dan die in je poepje. En dan een paar dagen later nog wat. En dan 14 dagen later nog een paar dagen. Die brokjes, hè? Ja, al die brokjes. En dan een paar maanden later kwam het uit. Nou, ik kan heel soort dingen nooit bij waarom, joh. Nee, hè? Nee, want die week werd mooi toneel aan de gang. En dan zie ik dat net bij waarom. Dus het jouwt op dat moment wel de voldwaning. Alleen nog de voldwaning ontstiert net. Zozeer bij een serie dan. Hè. Bij de première heeft het dan wel. Als er een film is van Pieter Verhoef. En er is een première van. Dan is naar die première daar. En dan is er Malco even. En dan vier even Malco dat het eindresultaat er dan is. Ja, maar het spelen zelf en dat is in een personage doekst is natuurlijk een heel oor ervaring dan in het theater. Hè? Ja. Maar dat voel me ook op de lijst. Ja, misschien stiert dat voor die hele carrière. Als de veteraan in, dat is een heel persoonlijk verhaal. Hè? Maar die erin fretten hast, denk ik. Is zo'n vaststelling. Ja, dat is wel leuk. Hè. Joop Wittermans en ik hebben veteranen spelen. Onder de regie van Jos T. Maar ik wil een heftig voorstelling. Ja, en het weer een hoop tekst. En wat die twee man in een omgaan letten. Ach, ja, goh. Hij ziet mij weer. Nee, maar dan stier je keer op een ronde van toneel. En je staat bij het monument en je liet je gedachten gaan. En ik weer de gereformeerde man en Joop meer de Roomse boer die hem als je een appeltje zit te skillen. En ja, fantastisch. Joop en ik kan elkaar blind vertrouwen met spelen. Dat is een betingst, hè? Dat je elkaar vertrouwen kan. Dat je op elkaar oren kan. En dat je... alleen, we zijn heel verschillende spelers. Heel verschillend. En ze herinner ik me een keer, ja, was dat Joop was vrij. Ze herinner ik me een keer dat Joop. Sorry. Ja, dat Joop Jimmy zei van op Inge's oren tekst broekte. Maar even naar de auto. Ja, best, zei ik, weet ik wel. En Joop rent het podium uit. Achter, tussen de coulissen, dat ik erin, die kant ik uit en ik roep hem nou. Hast de lucht nog een litten? Je moet dat wat dan, die hele zeel ziet het, ja. Ik denk, wat doet er nou? Ja. Wat doet er nou? Maar Joop realiseerde me op dat moment. En ik zie hem daar in de coulissen, in die rommel al omgraaien. Wat Joop in heel zijn attributen. En toen voelde wat er hem moest. En dat deed dat heel hut op zijn jasje. Een medaille. En toen kwamen we weer om. En toen zei ik, nou, hoe ligt het? Nee, niks te redden, zei hij. En dan gingen we voorstellen. Want wat realiseerde Joop hem? Hij realiseerde dat ik over 2 bladzijden het over die medaille hebben zo. En die hier 14 op te doen. Nou, veteranen, ja, dan bescherst het op dat moment. Want je wilde de illusie niet verbreken. Nee. Nou, en dus dat weer spannend. Veteranen weer altijd wel een beetje spannend. Ja. Neemt het zo'n personage ik mijn hoes dan? Nee. Vasthouden dien? Ja. Beleving ja, dat ook die kleren uit en dat hebtige jasje uit en die grijze broek uit en over een squanders voor en dan zit je zelf even tot hier te rossen, want de baret kan al. Maar had je het leren maar om het los te leren of had je het altijd begonnen? Nou, dit is spel en dit is, ik stap erin naar de wereld. Je oren die kennen dat misschien handig. Ik heb wel eens een keer bij rollen, als het dan heel emotioneel is. En dat eind daar, of aan een eind zit dat emotionele stukje soms. Dat je dan applaus hebt maar. Dan moet ik even mezelf geweld om daar uit te stappen. En letterlijk is het wel goed, maar dan ben ik blij dat we even een tweede keer opkomen kennen. Dus dan hellest applaus, dan zit je nog een beetje in die stemming. Dan ben ik nog te stemmig soms. En dan eerst dan klapt dan nog even wat terug en dan kom je weer op. En dan is het wel zo van, nou, we zijn er weer. Ja? Nou, ik hoop maar, denk je dan bij jezelf dat we het mooi vonden haar en dan show je alle kanten even uit. Maar ik heb dan even een beetje nodig, even tijd nodig om die overgang te maken. Oren had het net. Maar ja, ik heb dat dan wel bij bepaalde rollen. Ja.
ook die carrière show, dat best op een gegeven moment de provincie, grenzen, oergang, films, grote producties. Hè? Ja. Nou ja, neem Amsterdam te leven bijvoorbeeld, België. Ja. En toch komt het elke keer weer waarom. Ja. Ja, jongen. Wat is dat? Is dat de taal? Is dat de omjouwing? Ik heb wel eens in de kranten opschreeuwen laten. Dat weer een heel artikel in het Algemeen Dagblad. Nee, dat weer net in een artikel in het Algemeen Dagblad. Er is ook wel een artikel in geweest. Maar dat weer een louter leuk. Daar hiek dan Bob, stier dan Bobbe. Ik ben een man van Lietse Putjes. En dan weer een vriend van mij, Jalt Pilaat is dat. En Jalt zei, dat moest nooit van Freek. Dat moest nooit van. Sissen, dat is net Lietse Putjes. Dat is grote dingen. Wat is dit nou? Dat moest niet zelf net zo leeg lezen. Ja, ik bedoel het niet om mezelf leeg te lezen, maar al die dingen die we doen, het is zo relatief wat we doen. En we spelen hier in een freestyle-gebied. Of we nou bijvoorbeeld op Broadway stien. Dat is wel een heel oorhichte. En ik denk, nou, dat is dan weer te heen gegrepen van je. Had je wel een stiekem hoe droomt? Nee, dat niet. Nee. Nee, ik kwam tot de conclusie van dat ik een mondje van dit land ben hier. Dit noordelijke land. Ik kijk wel eens in een toneelstuk in Amsterdam. Een Nederlandstalig toneelstuk. Nou ja, nee, op de Slijm is best goed genoeg voor om op het hoogste niveau. En toch. Ja. Nee, ik ben een beetje van deze taal. Dit land, deze mensen. Daar viel ik meer gelukkig in. Leuk, ja. Maar ja, ik kan heel soort in Nederland spelen. Ik in series en films. Ja. Maar nee, ik ben het gelukkigst in het Friesk. Dus toch lekker als het een hoesgeest is, dat gevoel? Ja, dan kan ik het vol meer nuance inlezen en dat soort dingen meer. Als ik in Nederland speel, dan heb ik altijd wel een lietsvoegeltje op de schouder. Niet even mooi harket van, doet het goed, denk je erom? Ja. Een beetje netjes, ja. En ik was heel vaak vregen van rauwe rollen, ja. Maar dan toch ook net een stomme Fries om uit te zwerven. Wist wel, net een stomme Fries wijze die dan in het Nederlands even docht en dat kende net goed. Dat zijn we ook net. Wat Nederlandse acteurs zoals in Hollywood waren, best altijd bij de Russische spion. Ja. In dezelfde film of de bad guy uit, weet ik volle wij. Ja. Gebrekkig Engels praten. Nee, want ik wou graag dan zodanig Nederlands praten dat ze net jaren konden bij wij gaan. En dat koek ik wel. Daar hiek ik mezelf heel erg in oefenen. Ja. Maar het gelukkigst viel ik me in mijn eigen taal. Want dan heb ik die censuur net. Dan heb ik dat liedje vogeltje op schouder net. Geen filter meer tussen. Nee, geen filter. Dus, nee, ja, daarom ben ik een man van liedje putje bleu. Cybersatelliet, ik zei een mooi putje. Wist wel, nee, Radio Illegaal. Dat wie ik zo'n serie, elkaar en die jong. We winnen allemaal liedje putjes. Prachtig liedje putjes. Dus ik ben een man van liedje putjes. En van humor. En relativering. Ja. Hoe had het toen Cybersatelliet? Dat wie fantastisch om naar te zien. Dat wie een feestje, ja. Dat wie een feestje. Ja. Daar zit ik een enorme relativering in. Ja. Het idee. Ja, je bedacht in je eigen wereld een beetje. En Willem, het leuke is, je wie een pioniers. Pionierwijze is zo mooi. Dat is maar een nieuw programma aan de gang bent, een nieuwe vorm. En dan denk je van, nee, dat lijkt me nou goed. Wat vind ik dat nou lekker van mezelf om dat te doen? En dat weer mijn cybersatelliet. Cybersatelliet, Kees Bielstra en ik betocht. En Klaasje Postma, die had de hoen betocht. De hoen? Dat is essentieel voor het hele stuk. Ja. Dus zou we hier, als je trein aan de keukentafel zit en je dingen te bedenken. En zij is Cybersatelliet eigenlijk ontstaan. Ik ging in Amsterdam daar, want daar wie een grimeur en die makken wat van me. Nou, dan zien we er samen uit. Ja, nou, leider zie je er hele was uit. Maar... En op Gamesticht in de studio met Frans Bauer. Ja. dat is wel Radio Illegaal, hè? Ja, maar goed, het hele sfeer bedoel ik meer. Ja, ik hou wel van dit soort humor. Ja? Een beetje meisjes die ik word kwetsbaar binnen, maar beziek je het beste van de baantje. Ja. Maar je sjoggen er wel van, ze kennen het amper, wist wel? Nee, maar dat vind ik wel bij dat Radio Illegaal. Dan speel ik aan de ene kant, je niet heel roeg weer, wist wel?
Hey, wat dit en dat. En die oren die praten altijd wat voorzichtiger, nou. Want in Radio Illegaal, wie dat relativeren nog meer dan Siebe Satelliet, denk ik. Ja, hè? ja, in Radio Illegaal Siebe Satelliet hier nog wel iets serieus. Ja, en Siebe die wie ik een beetje naïef. Ja. Die wordt de hele wereld, ik wil graag Sjen, maar je een apparatuur. En Ja, dan, dat ja. kijkdoosding, hè. Maar, Ja. En Radio Illegaal weer denk ik wat meer toneel. Ja, dat weer meer humor en dat weer meer relativering. En dan on een DJ Kikstra hier dan. En, Nou ja, maar feit Nederlands accent. En, ja, en Skelt Obedik, Ja. dat weer dan Ruwe Balser Blanke Pit. En dat weer met Frans Bauer. Tje, met Frans Bauer zongen we dan als sterren aan de hemel staan. En dan kookte het dwars door in de raad. En wie Frans Bauer is je begeerd. Want ja, die Karin van me kon krijgen, geweldig. En die Frans Bauer, joh, die lui is slap van dat. Die alle gekke dingen. En die denkt van, dit ken ik. Want hij moest de jongens optreden in de harmonie hier in Ljouwert. En wij hebben het in Tietjerk opgenomen, weet ik nog wel, daar. In een studio dergens. En daarheen, en dan raasde ik er dwars in op. Want echt muzikaal ben ik niet, hè. Maar ik kon me in die rolfiguur alles veroorloven. Dus, weer heel leuk. Ik vond dat ik een heel aardige fan toe, ja. Ik weet niet hoe die nou is, maar ja. Wij zien nog steeds heel aardig. Ja. En Rijn dat ik het een bij elkaar gooi, hè. Siebe Satelliet en Radio Illegaal. Ja. Dit mag ik even niet knippen. Dat is mooi van opname. Hoe sjoest daarop waarom? In die zin, zou het nou nog een beetje kennen of wollen? Siebe Satelliet? Nou ja, of een Radio Illegaal in van Nou, ja, nou, Radio Illegaal, dat weer heel bottommooi. Die twee figuren die zoek samen wel mooi kennen. Ja, dat ken ze. Maar dat weer zo relateerd aan Karin, die mij het idee kwam van een radiostation hebben en dat soort dingen meer. En toen kwam ik met het idee van die twee figuren. En doet Karin verongelukken in 2000, wie dat nevens mij. Dat zijn we 22 jaar geleden. Doet Karin die jong op jonge leeftijd verongelukken. En wij weer een wies elkaar in, jongen. Toen dacht ik moet nooit wel een ding doen met Radio Illegaal. Want ja, dat weer een havenboom. En dan ging ik mijn haar idee aan de haal. Ik word het niet. Nee, ik denk, nou stjet dat ik mijn haar. Ja, je ging ik was denken kennen. Maar nee, dan moest ik heel tijd weer te bot denken aan wat Karin dan was zo en hoe ze dan luidjes zo en dingen. Want die kreeg altijd slappe laag als wij aan de gong winnen. Eerst Harry Zwerver, dat weer de technicus, die nam het dan op. En Bert Hooyer zit er ik wel, die dat ik wel. En nou, wie is er dan meer? Wie heet hij nou, die waren technicus? Bart, Ja, Bart. Ja. Fred Steuzel. Ja, Fred Steuzel, daar zocht ik om. Fred, dat ik wel die. Maar Borman dan van Foppe de Haan, toevallig. Dus, wat zou het? Wie Borman van Foppe de Haan, die maat. Oh ja? Ja. Oh ja, tje. Nou, doen we Foppen nog op een ander hoekje, denk ik. Ja. Maar Fred Steuzel nam het ik wel, maar Harry het vooral opnam. En dan wie je aan de gong en dan dien je bijvoorbeeld het waarbericht van Piet Paulusman nou of zo. Nou, ik weet wel dat Karin, dan pist het hart in de broek van Luitje. Dan moest ze dus zo vreselijk geniezen over wat er gebeurde. En ja, ze ontstier dat. Het is weer een hele veilige omgeving waar je het ontstier. En dan monteer je dat en dan denk je, nou, zij is wel mooi. Ja. Het is clear. En we zijn intussen een periode verder. Wat Ja. zoest door het boek Leidje van Minoors. Er komt dus een Nederlandstalige editie van. Je begint naar Italië. Ja. Daarachter hast je al daar oren ideeën? Of- Ja, nou ja, wist je wat er aan de hand is? Pier 21 die bestiert over hier 10 jaar. En dan zeggen ze, dat willen we vieren. We willen vieren dat we het 10 jaar bestaan. Ja, je griepen van alles jongens in het burg. En Pier 21 had betocht om het stuk waar Pier 21 mee begonnen is, de emigrant, om dat op een nij uit te brengen. En dan maar in de regie van Josti. Romke Touring, dat ken je. Romke Touring is slim ziek. Wordt wel op een hichte houden maar van alles wat we met stik doen en zo. Maar dan is het de bedoeling om 1 oktober of zo wat heen mooi een serie van de emigrant uit te komen. En ik geloof dat er al een heel soort op intekenen wordt. Omdat we, dus dan Theo Smedes en ik zullen de emigrant spelen. Dus,
Dus dat komt er weer achterom. Ja, nou ja, zo. Zo ben ik wel wat aan het pielen. Zo bloek nog wat terug in. Nooit ophoren. Oké, Never. Zullen we erover praten? dat doen we. Hartstikke mooi. Wist, ik heb er nog wel over dat ik bijvoorbeeld dat bij mij de mankeliekes, het melancholische, moet ik zeggen, in mezelf altijd heel wat patten spelen. Ja. Dus aan de ene kant de ontroering voor iets en de liefde voor iets, de warmte die het op jou en en ik zie een keer een peteer met Rinus Gratema over van dat je hoe bepaalde gevoelens dat je er correct net bij kent. Dat je Je wist dat het er is. ja, en je zit in de auto en opeens valt je een gevoel van toch muziek die je hoort of zo en je googelen in de auto. Of googelen. Nou, dat googelen gaat bij mij niet samen. Het griep je bij de straat. En denk je, wat is dat nou? En dan wil je graag ergens heen rikken en je kent er net bij. En Rinus zei, ik stuurde je een gedicht. Het weer het laatste hier dat er libben. Ja. En doe stuurde dit gedicht. Mie verdriet. Mie verdriet luidt efter hegedieken, liek als het water van de zee. En het luidt er goed. Ik kan erin zwemmen als ik wil. 1 keer in het jaar of alle weken. Alle dagen op een del, maar eb en vloed. Maar ik hoor volle liever droge voeten. Laat steen dat ik mijn kopje ondertrouwen liet. Mie verdriet luidt efter hegedieken. En ik mooi hoop je dat de sluis net open gaat. Mijn verdriet luidt efter hegedieken en ik zou niet weten wat ik er oors maar hinnen wil. Ik geet mijn gevoelens in beton en ik ga terug. Ik ga hoe lieken. Oors dan zit mij het duister moed en meer te vol. Wat mat ik mij een het en kop vol trin? Wat zou mijn liedse lot in deze grote vrood? Mijn verdriet luidt efter hegedieken en ik ken het oors als hoopje dat de diek het hoort. Rinus Gratema. Ja, pieken.